Een vol festivalhart ging vrijdagavond compleet uit zijn dak bij het optreden van Alain Clark. Goedenavond, Middelburg. Middelburg. Fijn om hier te zijn. Vanavond ziet er mooi uit, zegt de klaar. Volgens mij ging het heel goed vanavond. Ik vond het in ieder geval heel erg gezellig. Het is een heel mooi plein hier in Middelburg. En heel sfeervol. En mensen hadden volgens mij wel heel erg zin in. En wij ook. Dus het was een mooie samenkomst. De reacties uit het publiek waren overwegend positief. Ja, het is gezellig en hij doet het heel erg goed. Dus ja, je ziet ook, de sfeer zit er goed in. Hard, erg hard. En ik hou niet van Alain Clark, dus ik sta hier eigenlijk alleen maar voor de sfeer. Niet leuk. Dus ik ben niet representatief, want iedereen die hier staat vindt het prachtig, denk ik. Ik vind het een hartstikke leuk optreden. Het swingt lekker, het swingt de pan uit. Ja, nee, het is geweldig. Zo met het geen regen, prima. Uiteindelijk kreeg het optreden 4,6 sterren op een maximum van 5. Jonge Zeeuwse Band spelen iedere avond op het Pop aan Zee podium op het Abdijplein in het voorprogramma van de hoofdact. Pop aan Zee is een bandcoachingstraject waarin 4 bandjes bandcoaching krijgen. Naast de deelnemende bandjes van Pop aan Zee hebben de programmeurs van de Zeeuwse podia ook nog 4 andere bands uitgekozen die dus op het podium gaan spelen. En totaal hebben we dus 8 bandjes en die sluiten eigenlijk allemaal nauw aan op wat er 's avonds op het hoofdpodium staat. Nou ja, het is natuurlijk fantastisch om hier te staan op het Nazomerfestival. En ja, nu sluiten we eigenlijk de zomertour af op het Abdijplein. Het Brussels Jazz Orchestra wordt beschouwd als de beste jazz big band van West-Europa. En ze spelen een dubbel concert. Eerst Mama Afrika, een tribuut aan Miriam Makeba, de bekende Zuid-Afrikaanse jazzzangeres. Dat wordt gebracht door Tutu Pahone, een jonge Zuid-Afrikaanse zangeres. Tweede deel speelt jazz-trompetist Bert Joris eigen composities met arrangementen voor de big band. Bert Joris speelde ooit of componeerde ooit Ship of Troy voor het eerste Nazomerfestival.